Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar dit is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Ja, beste kijkers, fijn dat u weer kijkt naar Aan Tafel Bij. En de tafel staat deze keer bij Bar Salut, Salut moet ik eigenlijk zeggen, in Axel, waarvoor dank natuurlijk. Komende zomer, dan loopt u een grote kans om ons, en dan bedoel ik Omroep ZVL, tegen het lijf te gaan lopen. Want wij organiseren de zomer van ZVL. Dat is eigenlijk onze eigenste zomertour, zullen we het maar noemen. En dat betekent heel in het kort dat wij in juli en augustus bijna alle kenden, of toch een heleboel kenden van Zeeuws-Vlaanderen gaan bezoeken om met u in gesprek te gaan. Nou, dat is het kort gezegd. En ik praat over de zomer van ZVL met mijn twee gasten. Dat zijn mijn twee collega's, dus we zijn elkaar aan het interviewen. Annemarie Koppelaar en Rens Schuit. Annemarie, jij bent volgens mij de grote drijvende kracht, of in ieder geval de organiserende kracht achter de zomer van ZVL, hè? Ja, die ligt grotendeels op mijn bordje, ja, dat klopt. Wat is het idee eigenlijk achter die zomer van ZVL? Nou, we zijn nog niet zo lang Omroep Zeeuws-Vlaanderen natuurlijk. En we willen graag naar de mensen toe. Dus we willen iedereen laten zien van kijk, we zijn echt voor heel Zeeuws-Vlaanderen. En we zitten niet meer op een eilandje in Hulst of in Terneuzen of in Sluis. Maar we gaan echt overal heen. En dat betekent echt van D tot Hontenissen. En we gaan dus 40 kernen langs. We hebben een lijstje gemaakt. Ik geloof dat er 42 dorpen en steden zijn. In grotere dorpen en steden moet ik dan zeggen, want alle buurtschappen hebben we even links laten liggen. Dat snap ik, ja. Echte kernen. Ja, ja, echte kernen. Welke missen we dan? Want als we de 40 bezoeken, dan zijn er maar twee die... Nou, ik ben ook bezig geweest met de planning van wanneer gaan we waar naartoe. En dan proberen we eigenlijk bij dingen aan te sluiten. Er zijn best wel wat kernen die hebben een leuk zomerevenement. Dus ja, dat vinden we leuk om op bezoek te gaan, om daar wat van te laten zien, van te laten horen. En die kernen, die proberen we dan 1 voor 1 te doen. Maar soms zijn ze zo klein, dan pakken we er 2 samen. Oh, oké. Ja, ik snap hem. Dat zijn er wel 2 dicht bij elkaar. Ja, dat neem ik aan. Want anders niet dan in 1 uitzending in 2 kanten van Zeeuws-Vlaanderen zitten. Nee. Ja, want anders gaat het niet werken. Wanneer gaan wij precies naar die kern? Hebben we al een planning? Nou, zover ik weet, we beginnen op maandag 7 juli en dat eindigt weer op vrijdag 29 augustus. Dus we zijn echt 2 volle maanden onderweg met de zomer van ZVL. Op werkdagen of ook in het weekend? Werkdagen. Werkdagen. Maandag tot en met vrijdag van 9 tot 12 zenden we live uit. En dat dus 2 maanden lang door heel Zeeuws-Vlaanderen. Oké. Nou hebben we een tijdje geleden ook gesproken met Koen en Rob over Omroep ZVL. En Omroep ZVL, dat is radio, televisie en internet. Gaat het ook op alle sporen gaan wij inzetten? Ja, zeker. We gaan tussen 9 en 12 radio maken. Dat gaan ze doen vanuit de studio. Maar ze gaan eigenlijk, de helft van de tijd zal ik maar zeggen, overschakelen naar de locatie. En daar nodigen we mensen uit. Mensen uit de steden en dorpen die iets te vertellen hebben. En dat kan echt van alles zijn. En die mensen die gaan we interviewen. Die gaan we hun verhaal laten vertellen. Ondertussen maken we daar ook beelden van, want we maken ook televisie. Dat wordt 's middags gemonteerd en dat gaat 's avonds in de tv-uitzending. Dus dat betekent dat we echt een heel compleet plaatje maken van zo'n stad of dorp. Dan mis ik nog het internet. Nou ja, internet is dus uiteindelijk natuurlijk ook de video's terug te zien op de website, waarin we ook kort de dag doornemen in een artikel. En misschien vergeten we ook wel de social media, waarin we ook gewoon de hele dag mensen op de hoogte houden van wat we doen, waar we zijn en wie we spreken. Dus ook daar zijn we te volgen. Oké. En wellicht nog een prijsvraagje op de social media. Oké. Dat komt misschien dan nog een andere keer. Stel nou dat ik als bewoner wil weten van, even leuk, wanneer zijn ze nou bij mij in de kern? Hoe kom ik dat te weten? Nou, op dit moment zijn we nog aan het werken aan die planning. Die is nog niet helemaal 100% duidelijk. Ik weet wel, we beginnen in Kloosterzande. Dat kan ik vast toelichten. Okay. Dus op 7 juli, Kloosterzande. Precies. Okay. En dan zullen we van week tot week zullen we op onze website bekendmaken waar we de volgende week naartoe gaan. Oké, maar niet eerder. De planning, een overall planning, die is nog niet bekend, zeg maar. Over een tijdje, dat je die in zijn geheel publiceert. Dat mensen kunnen zien, wanneer ben ik dan op vakantie? Of misschien moet ik mijn vakantie een dag verschuiven. Ik wil er wel bij zijn.
Want ik heb een goed verhaal. Die zal waarschijnlijk, met dat we dicht bij de zomerproductie zijn, zal die wel volledig bekend zijn. Ja. Oké, super. Ja. Maar ik denk dat het ook wel deels ondervoorbehoud kan zijn. Want het kan natuurlijk zijn dat er op het laatste een beetje achterin misschien toch nog iets verandert. Dus altijd. Het is allemaal... Ja, houd de socials in de gaten. De weekplanning is natuurlijk het meest precies. Oké. Hey, en zitten wij dan ergens op één plek in die kern? Of ga je wandelen van de ene plek naar de andere? Hoe moet ik me dat voorstellen? Nou ja, als het goed is zitten we lekker verspreid over de kern. Maar we hebben wel onze vaste uitvalsbasis waar we met onze redactieauto staan en de beachflex. Dus we zijn echt wel goed te vinden. Maar ja, de verhalen... Hebben wij een redactieauto? Tegen die tijd wel, Marco. Oh, ja, zeker, en die is ook herkenbaar en zo? Die is herkenbaar, ja. Mensen kunnen ons gewoon overal zien rijden. En als ze ons volgen, dan weten ze waar we staan. Dat is ook... Oké, dus ergens in de kern staat een autootje van ons. Er staan vlaggen. Dat kun je niet missen eigenlijk op dat moment. Niet te missen, nee. Oké, alright. Hey, en waar gaan we het allemaal over hebben op zo'n dag? Want, jemig. We kunnen over van alles hebben, maar hoe... We gaan een beetje in de geschiedenis van de stad of het dorp duiken. Want ja, het ene dorp is misschien wel in de 8e eeuw ontstaan en het andere dorp is nog maar gloednieuw vanaf een paar weken geleden, zullen we maar zeggen. Want Zeeuws-Vlaanderen is natuurlijk op dit moment een dorp rijker, Waterzande. Okay. Gaan we er ook heen? Nee, dat niet. Hey, dat niet. Dat is een van die 43 dan. Ja, precies. Ja. Dat is het. We duiken in de geschiedenis, maar we vinden het ook leuk om te kijken naar de cultuur, naar de verhalen, de dorpsverhalen. Misschien zijn er mensen met een bijzondere hobby die zeggen, ja, nou, dat doe ik gewoon in mijn schuur. En eigenlijk vind ik dat wel leuk om eens te laten zien. Wat doe ik dan? We kijken naar verenigingen en dan denken we ook aan specialere sporten. Bijvoorbeeld het krulbollen. Ik weet niet of je dat kent. Ik tot voor kort nog niet, maar nu wel. Ben ik heel benieuwd naar. De staande en liggende wip, wat in de Oost-Zeeuws-Vlaanderen in ieder geval nog veel gedaan wordt. Oh, dat is voor mij dan weer nieuw. Kijk, nou, kijk, ja, zo dat gaat soort het. Dingen. Ja. We kijken naar muziek. Dus zijn er mensen lokaal met een bandje of misschien een singer-songwriter die kunnen zich ook melden. Die kunnen zeggen, goh, ik vind het leuk. Podium dan, zeg maar. Precies. En die mogen daar gewoon even komen optreden. Misschien wel de lokale fanfare. Die zegt, nou, wij komen een stukje de uitzendingen opleuken. Dus, jullie gaan zelf op zoek naar die onderwerpen. Maar als mensen die zien dit en die denken van, ik heb een heel goed idee. Ik heb een verhaal. Of je moet eens bij die vereniging langs. Of dat bandje. Dan moet je vooral... Waar kunnen ze terecht? Ze mogen een mailtje sturen naar zomer@omroepzvl.nl. En alles is welkom. Dus ook als je denkt, ja, nou is mijn verhaal nou groot nieuws. We willen dichtbij en betrokken zijn. Dus alles waarvan je zegt, goh, dat vertel ik ook aan mijn buurman of buurvrouw of in de familie. Dan vinden we dat leuk om te weten. Oké. Dichtbij en betrokken. Absoluut. Okay. Nou, dus als mensen iets, maakt niet uit wat, als ze een leuk idee hebben, meld je op dat zomer@omroepzvl.nl. Oké, super. Hey Rens, jij bent natuurlijk in het dagelijks leven verslaggever. Zeker. Van Omroep ZVL. Ja. Wat maakt dit project nou voor jou zo leuk? Je komt nu in 2 maanden tijd overal. Dus normaal gesproken, je hebt je agenda en je weet, volgende week sta ik daar. En dan ga ik naar, laatst waren de Lammetjesdagen in Schoondijk, om maar even zo te noemen. Om maar een voorbeeld te noemen. Vanavond was ik bij een overhandiging van een cheque bij het hospice. Dus je gaat alle kanten op. Maar toch zijn er heel veel plekken waar je niet komt. Ja. En, omdat daar dan geen nieuws is. Omdat daar op dat moment even niks is. En nu kom je echt overal. En je kan in ieder geval zeggen dat je straks na deze 2 maanden tijd alles hebt gezien. En iedereen hebt gesproken. Dat is wel één ding dat zeker is. Oké. Hey Annemarie, ik zei net al, je bent de grote organisator van de Zomer van ZVL. Waar liggen de uitdagingen? Op dit moment eigenlijk in het vinden van gasten. We willen best wel heel veel mensen de ruimte geven om hun verhaal te vertellen. Maar hoe vind ik al die mensen in een klein dorp waar ik zelf misschien nog nooit geweest ben? Ja. Dus het is echt van groot belang dat mensen zich melden of dat ze zeggen, goh, ik ken iemand en die kan me toch verhalen vertellen. Die moet je hebben. Dus ik denk dat dat nu de grootste uitdaging is. Ja. Okay. En ik moet ook zeggen, er zijn ook dorpen en steden waar je gewoon best wel heel diep moet graven om wat informatie over te vinden. Oké. Dus we hopen dat we daar een completer plaatje van krijgen. Ik zit zelf nog te denken, want er zijn ook wel dorpen waar ik wel eens rijd, waar je
0 bereik hebt. Ik neem aan dat jullie wel een verbinding moeten hebben. Is dat nog een uitdaging of heb je dat allemaal geregeld? Ja, dat is geregeld. Dat is allemaal geregeld. Goed zo. Hey, nou heb ik begrepen dat we ook dagelijks gaan luisteren naar een hele oude rot. Een oude bekende ook, zeg maar, van het Zeeuwse radio- en televisiepubliek. Vertel. Ja, de naam... Mag je wel vertellen of nog niet? Nou, dat is onze oud-weerman van Omroep Zeeland, Jos Broek. En die komt dagelijks het weerbericht doen. Speciaal voor de zomer van ZVL. Speciaal voor de zomer, ja. Want we weten natuurlijk, het weer in Zeeuws-Vlaanderen is over het algemeen iets zonniger dan in de rest van Nederland. Uiteraard. Dus dat hopen we deze zomer natuurlijk ook te beleven. Maar ja, het kan toch net anders verkeren en dan weten we dat natuurlijk graag. Want dan weten we ook of we een tent op moeten zetten of dat we gewoon in het zonnetje kunnen zitten. Oké, dus het is niet alleen voor de mensen in Zeeuws-Vlaanderen, maar eigenlijk gewoon ook voor onszelf. Dat we weten hoe we ons moeten voorbereiden op die dag. Ja, wat leuk. Mooi. Nou ja, ik heb mijn zonnebril niet voor niks opgezet. Ik hoop deze zomer vaak genoeg op te Jij hoopt zetten. Vooral op zonnig weer. Nou ja, eigenlijk wel. Ja, dat hopen we allemaal natuurlijk. Want dat zou natuurlijk wel mooi zijn. Ja. Dus, als mensen hun zegje doen over hun kern tijdens de uitzending, hoe gaat dat dan in zijn werk? Is dat gewoon een klassiek interview? Of is dat een soort van... op Omroep Zeeland heb je bijvoorbeeld zegt u het maar. Dat ze kunnen inbellen en dan komt er een verhaal. Zit dat er ook in? Of wil je het echt wel voorbereiden? Ik denk dat we een deel willen voorbereiden. Misschien dat we ook nog zo'n item maken. Maar dan moeten we ook zien of we dat natuurlijk technisch goed voor elkaar krijgen, zeg maar. Dus we zijn daar nog mee bezig om te zien wat het gaat worden. Ja, en daarnaast is het natuurlijk ook dat je moet ook rekening houden met dat je in elke kern in Zeeuws-Vlaanderen komt. En niet in elke kern is het heel levendig om 9 uur 's ochtends tussen 9 en 12. Daarnaast heeft niet iedereen vakantie. Dus ja, je moet daar ook rekening mee houden dat hele spontane dingen soms ook wel eens in de soep kunnen lopen. En dat... Ja, ik kan me er wel iets bij voorstellen. Ja. Ik woon zelf in een klein dorp en even te denken, in de zomer om 9 uur, door de week. Wow, dat kan heel rustig zijn dan. Precies. En dat wil je ook voorkomen. Hè? Dus als je van tevoren in ieder geval je afspraken regelt, dan voorkom je dat al. Nou ja, des te belangrijker dus dat mensen zich melden van maar ik ken iemand met een goed verhaal of ik ben iemand met een goed verhaal. Want dan... En mensen zijn ook welkom om bij de uitzending gewoon aan te schuiven. En misschien dat er in het publiek iemand zegt, oh, maar daar weet ik iets van. En die kan gerust aanschuiven bij het gesprek. Oké. Ja, het is niet zo dat wij op locatie 3 uur lang live zijn. Ik bedoel, er zit genoeg pauze tussen waarin we ook echt wel in gesprek gaan met mensen die daar staan toevallig. Of die komen kijken. Of op zoek, zeg maar. Of we gaan op zoek. En, dus we staan daar echt niet 3 uur uit ons neus te vreten, zeg maar. Oké. En we staan ook niet 3 uur live. Dus we hebben echt tijd genoeg om ook met mensen in het gesprek te gaan. En dat soort verhalen op te pikken. Nou, het over gesprek voeren hebt, een tijd ertussen. Wij hebben natuurlijk als omroep ook nog gewoon vrijwilligers nodig. En dan bedoel ik niet zozeer voor de zomer van ZVL. Want dat proberen we te regelen met vrijwilligers die we nu al hebben. Maar nieuwe vrijwilligers zijn natuurlijk ook welkom. Is daar ook ruimte voor? Besteden we daar ook aandacht aan in de zomer van ZVL? Nou, ik denk dat het heel belangrijk is dat wij ook laten zien wat wij doen. En dat mensen nu eigenlijk met de neus er bovenop kunnen staan een hele uitzending lang. En dat ze niet naar de andere kant van Zeeuws-Vlaanderen moeten komen om te zien wat wij doen. Dus we komen nu sowieso een keer langs. En daarnaast wat ik zeg, er is altijd sowieso een verslaggever van ons bij. Er zijn ook andere vrijwilligers bij. En wij praten met alle liefde over wat we doen en willen mensen daar heel graag in meenemen. Dus mocht je geïnteresseerd zijn om vrijwilliger te worden of misschien wel helemaal niet, maar ben je gewoon heel benieuwd wat we doen en hoe het gaat. Je kan altijd met ons in gesprek gaan. Zeker. Okay. En daar staan we ook voor. Mooi. En we hebben die vrijwilligers ook nodig, want we willen graag in heel Zeeuws-Vlaanderen nieuws maken en nieuws halen eigenlijk. En we zijn maar met een kleine redactie. Dus wij kunnen nooit op zoveel plekken tegelijk zijn. Daar lopen we nu af en toe al tegenaan. Dat we zeggen, god, er is dit of dat te doen. Maar ja, iedereen heeft al een afspraak. Ja, en dan zijn die vrijwilligers eigenlijk van ontzettend groot belang. Ook voor deze zomertour zelf, hè? Want het is een groot deel van de zomertour draait ook op vrijwilligers. Dus daar kunnen mensen zich ook nog voor melden? Om iets te doen? Tuurlijk. Ja? Dan maken ze kennis in ieder geval met wat we doen. Zeker. Even mailen, zomer@omroepzvl.nl. Nou, hartstikke mooi. Annemarie en Rens, hartstikke bedankt voor het gesprek. Ik wens jullie
ons dus eigenlijk. Heel veel succes met de zomer van ZVL. Ja, beste kijkers, ik hoop dat u nu helemaal geïnspireerd bent geraakt. En als u denkt van nou, ik ken wel iemand die een goed verhaal heeft, of ik ben iemand met een goed verhaal, meld je dus echt op zomer@omroepzvl.nl. Ja, en als u de handjes wil laten wapperen en ons wil helpen door vrijwilliger te zijn, het zij bij deze zomertour of daarna misschien ook nog wel, dat u dus een camera wil hanteren of mensen wil interviewen of gastheer of gastvrouw wil zijn. En nou ja, we hebben heel veel vrijwilligerswerk. Meld u vooral bij zomer@omroepzvl.nl. Welk mailadres zei je ook alweer? Omroep@zvl. Oh. Nee, sorry. Zomer@omroepzvl.nl. Het komt hieronder ook nog eens een keer in beeld. Dus voor nu een fijne dag en blijf kijken naar Aan Tafel Bij.